Hey, ik heb vandaag een haartutorial voor jullie, iets dat heel veel gevraagd wordt, namelijk beachy, messy, nonchalante waves, hoe dat je het ook wilt noemen, alleszins een naturele look, waardoor het lijkt alsof je er helemaal geen moeite in hebt ingestoken, maar dat is wel het geval. Er zijn mensen die misschien van nature zo'n haar hebben, bless you. Er zijn ook mensen die dat elke ochtend doen en die zeggen dat dat maar 10 minuten duurt om dat te doen. Ik geloof dat persoonlijk niet. Ik heb het al heel vaak geprobeerd en het duurt altijd ietsje langer. Dus ik moet mezelf toch altijd wel oppeppen om mij ermee bezig te houden. Maar het voordeel is, als je de juiste stylingproducten gebruikt, dan blijft het toch wel zeker een paar dagen, mij 2 dagen zitten. Als je dikker haar hebt, blijft het waarschijnlijk zelfs langer zitten. Af en toe eens opfrissen met droog shampoo en dan kom je er toch wel een eindje mee weg. Ik ga beginnen met mijn haar te verdelen in laagjes, want dat werkt het gemakkelijkste en je kan best niet te veel haar ineens nemen om te krullen. Dus ik ga dat bovenste deel eventjes opsteken met een speld, zodat dat uit de weg is. Heel belangrijk, ik begin altijd met een heat protectant. Protect yourself. Ik gebruik een product van Redken en dat is gewoon een spray. En je kan die gewoon rechtstreeks op je haar verstuiven. Voor nonchalante waves, als degene die we vandaag gaan doen, is dit mijn favoriete krultang. Oppassen, want het is al heet. Dat is een vrij dikke staaf, dus dat zorgt ervoor dat die krullen echt los zijn en groot. En dat zorgt eigenlijk voor dat nonchalante effect. Dus daarom is dat mijn favoriet. Dat is van Numi. Ik denk dat dat een Amerikaanse website is, als ik mij niet vergis. Alleszins buitenlands, maar ze was echt niet duur. Dus als je nog zoiets zoekt, zeker eens checken. Ik neem mijn lok in mijn linkerhand, mijn krultang in mijn rechterhand en ik ga die eigenlijk echt gewoon zo recht naar beneden houden. En dan ga ik die lok daar zo helemaal rondwikkelen. Oppassen voor je handen en dus voor je hals ook. Ik hou dat onderste puntje daar een beetje van af. Dus mijn onderste puntjes ga ik niet mee krullen. Dat is sowieso ook beter voor je haar en dat zorgt ook voor een tof effect. Ik hou dat zo maximum 10 seconden vast. Eventjes wachten en dan ga ik die zachtjes lossen. Ik trek die tang daarvan tussen. Zo. En dan ga ik daar zo heel even aan trekken. Dus je trekt gewoon met dat puntje die lok naar beneden. 2 keer en dan laat je los. En nu is het belangrijk dat je dat best zo een beetje laat rusten totdat dat goed afgekoeld is en dan blijft die vorm daar goed in zitten. Een heel goede tip ook om voor die nonchalante look te zorgen, is om telkens in tegenovergestelde richtingen te krullen. Dus ik heb nu van mijn gezicht weggekruld. Ik ga dan nu de volgende lok die daar recht naast komt, ga ik naar de andere richting krullen. En dat zorgt eigenlijk voor dat naturele effect. Wat ik nu tussendoor ga doen, ik gebruik geen haarlak voor deze look, omdat ik vind dat dat vaak net iets te hard fixeert en voor een te artificieel, niet natuurlijk effect zorgt. En we gaan voor naturel. Dus ik gebruik een sea salt spray. Dat zorgt ook voor textuur, een beetje holt ook, waardoor dat je haar toch net iets beter blijft zitten, zonder dat dat echt fixeert of hard wordt. Dus ideaal product daarvoor. Dan ga ik verder met de volgende laag. Ik ga het meeste van mijn haar naar beneden laten. Enkel die voorste lokjes die ik echt op het einde ga doen, die ga ik nu nog eventjes opsteken. Zo. De spray niet vergeten om te beschermen. De krul die het dichtst bij mijn gezicht zit, die ga ik wel naar achteren krullen. Dat ziet er altijd net iets beter uit, dat je haar zo wat naar achteren wegwaait precies. Dat geeft een net iets beter effect. Ik ga die ook niet te hard krullen. Ik ga daar gewoon echt zo wat een heel subtiel golfje insteken, dat dat niet te glam wordt vooraan. Terwijl ik die krullen verder afkoelen, ga ik daar nog op die bovenste laag nog sea salt spray spuiten. Voilà, en dan om af te werken, ik ga dus geen haarlak gebruiken. Je mag dat natuurlijk doen met een haarlak die misschien niet te hard wordt.
Ik doe dat nu niet. Wat ik wel doe, is altijd afwerken met een droog shampoo. Ik ga dat echt rechtstreeks langs onderen op die wortels verstuiven. Niet te veel, echt een heel klein beetje. Zo langs mijn haarlijn erachter toe. En dan ga ik dat zo wat goed inwerken. En dan zorgt dat voor een betere lift en wat meer volume. Ik heb ondervonden dat deze techniek van krullen en de krultang die ik gebruik eigenlijk het beste is om dit soort effect, nonchalante waves, te kunnen verkrijgen. Probeer het zeker zelf eens als je het een toffe look vindt. Er kruipt een klein beetje tijd in, zoals ik al zei, maar het is wel de moeite, zeker om in het weekend iets te doen. Dus heel veel succes ermee. Als jullie nog vragen hebben, stel ze dan zeker in de comments. En geef de video een duimpje omhoog als je hem leuk vond. En subscribe op ons YouTube-kanaal. Tot de volgende. Tadaa.